Hi, I'm Mano from the Africa Film Festival. I'm one of the coordinators and I organized this event with some partners, Urban Woorden, Africalia and UCOS. I'm thrilled and happy that so many of you turned up to this event. It means that a lot of people are truly interested in the topic that will be talked about today. I'm going to give the floor to May. She'll be the host of tonight, and I hope you all enjoy it. Okay, I am May, your host of today. Sounds corny, maar ik doe het toch altijd. Dus vandaag hebben we heel veel straffe madame met heel veel straffe woorden. En we beginnen met dus een heel straffe madame, Yusra Bevki. Ik hoop dat ik uw naam juist heb uitgesproken. My apologies. Dus zij is een mensenrechtenjuriste, heel straf zoals ik al zei, en doet momenteel haar doctoraat in de UA, maar vanavond komt zelfs poëet. Ze heeft al kinds af aan een passie gehad voor het schrijven en het is een soort van comeback nu, anderhalf jaar. Ze heeft al geschreven voor in, ze heeft al van alles geschreven, bijvoorbeeld columns in de Knak, in de Morgen. En ja, ze is ook de winnares geweest vorig jaar van Naft voor Woorden. Dus nog een keer straffe madame. En ik hoop dat jullie van haar straffe woorden zullen genieten. Hier is Yusra. Ik heb één gunst om te vragen en dat is of jullie je ogen willen sluiten. We volgen haar. In grote getalen en gele gebaren, we meten haar. De linealen geslepen en alvast in de aanslag, we meten haar en meten ons en meten haar en meten ons aan haar succes en vervolgens aan het onze. We volgen haar. In de slaapkamer waar de jaloezieën het licht nog een loerdiep hoeven draaien, maar zij al waakt van onder de dons en zelfs als het dondert, nooit tegen de wekker vecht. Nooit nee of nog heel even zegt. Zij is go-getter. Trekt een deupjes uit de rekken terwijl ze in de rapte haar likes checkt. Haar lippen kersrood stift in soms sneakers, soms hakken stevast haar ontbijt skipt hashtag killing it. Wij volgen haar. Alsmaar bergop. Zij kijkt als een sterke Orpheus nooit achterom. Wij volgen haar. De klim is steil en zwaar en wij volgen haar. Zitten haar op de hielen, maar hinken, zo lijkt het altijd achterop. Zij rent, wij hinken. Zij loopt, wij hinken. Zij holt en haastig, want traag is voor pussies, voor woesties, voor watjes. En zij kent geen zwakte. Stopt nooit eens om bij te danken. Zij is pas lady, wat dacht je? Wij volgen haar. En terwijl het geklik en geklak van haar klakkende hakken in de hallen weer galmt, ontgaat ons haar ongemak. Haar ongemak als de poetsvrouw haar groet. En vervolgens verder zwoegt, de vloer onder betaald, glanzende hout, haar rekeningen niet afbetaald en haar lot naar wet van de sterkste min of meer vooraf bepaald. Wij volgen haar, vrouwelijke Superman, naar de vergaderzaal. Zij is Peter Parker en Bruce Wayne combined en wijzer dan beiden en nog een dozijn mannen tezamen, maar heeft goed te onthouden dat wie het wil maken should look like a girl but think like a man. En dus spreekt ze zacht en ontgaat ons haar ongemak. Haar ongemak als ze lacht, haar toon dempt, taal en haar talenten tempert omdat wat voor mannen adrem een vrouwelijke kring is. Geen blad voor zijn mond haar arrogant is. Nochtans zien wij slechts dat ze fier is, hashtag fierce is, met haar niet te zol valt, niet te spotten of te dol valt. Zij bedrijven of te benijden goals als paddenstoelen uit de grond stamt. We volgen haar. Na een lange dag naar de supermarkt en ook daar ontgaat ons haar ongemak. Haar ongemak als de vrouw achter de kassa haar groet en vervolgens verder zoekt en in de barcodes de waarde van haar bestaan nog zoekt en verder biept voor een kind biep of twee biep of drie of vier en vieren doet zij zichzelf al lang niet meer. We volgen haar.
aandachtig maar vergaten dat aan titels iets vooraf moet gaan, aan labels iets ten onder gaat en dat de baas sinds jaar en dag slechts bij gratie van de macht bestaat. Wat maakt dat niet elke vrouw die baslady ook wordt gezien als baslady, omdat de baas sinds jaar en dag slechts bij gratie van de macht bestaat, slechts bij gratie van de man, als dag bij gratie van de nacht. Het is nacht en wij volgen haar. Terwijl zij haar cape losmaakt, haar make-up verwijdert, haar kuiltjes verdwijnen en onder haar ogen donkere bogen verschijnen. We schrikken. Die rimpels, wat doen die daar zo uit het niets, zo herkennen we haar niet. We volgen haar bedachtzaam nu, op afstand nu, nemen een stap of twee terug en meer nog als waar horen zuchten in de zetel. Zien niet dat naast haar op de bank de black tag zit, de generaties gemiste kansen en verlaten de kamer. Maar zelfs van hier klinkt de ruis op haar borst nog te luid, dus we verlaten het huis. We verlaten de vrouwen, de vele vrouwen in de hallen, de vrouwen in de markten, de vrouwen in de landen die zij trots wil maken, die wij. En het waarom daarvan. Het wie of wat er schuilt in het begin van haar beloften, in welke schoot haar dromen en de onze ontstonden, ontsproten, ontspoorden en het ontspoort hier. De tranen schieten haar in de ogen en wij voelen ons bedrogen, bestolen, belazerd. Die tranen, dat verdriet, dat was toch geen part of the deal, dit willen we niet zien. We slingeren onze latten weg, onze linealen, willen die tranen niet meten, die ongefilterde tranen niet zien, de haren niet en vooral niet de onze en klikken dan maar gauw op. Ontvolgen. Dank je wel. We gaan Justa vanavond nog een paar keer zien en horen. Zij komt als een ketting door alle andere poets. En onze volgende strafmadam is Zoe, een 19-jarige meisje met mooie woorden. Ze schrijft al sinds kind af aan, houdt van schrijven en haar passie is begonnen na een workshop van een zekere Yannick Maison, als ik me niet vergis. En zij heeft dus twee jaar geleden was haar eerste optreden. En vandaag komt zij gewoon haar poëzie brengen. Het is meestal van haar innerlijk perspectief. Dus ik denk als we naar haar zouden luisteren, dat we Essoy beter ook zouden leren kennen. So, here is Essoy. Ik ga beginnen met wat mensen zegt dat ik schrijf over dingen die van mezelf komen. Ik heb een kleine periode, een donkere periode gehad. En dan heb ik een tekst geschreven om de donkere wolken te doen weggaan. Je weet hoe dat gaat bij poëten. Dus ik ga met die tekst beginnen. Mijn vuile visies worden in de steek gelaten. Zwarte wolken vullen alle eindeloze gaten. Ik heb vragen over het goede, ik heb vragen over het kwade. De vragen plooien rimpels in mijn stille gelaten. Kan het niet laten, ik draag koffers heel mijn leven mee. Massieve massa op mijn armen, want ik zet ze nooit niet neer. Alleen die ene keer en wou het u niet zeggen, want vluchten doe ik niet naar buiten, eerder naar de binnenkant. Heb zoveel angst dat ik op een dag mezelf verlies. De lusten liever dan mijn innerlijke zelf verkies. Door mijn bagage is het alsof dat niemand mij nog kent. Gewikkeld in de kluwen van een sociale introvert. Maar laat je me weten waar dat de gebroken zielen zijn. Ze hebben barsten in hun mergeloze mensenbrein. Mensen zijn reflecties van theatrale hoge schijn. En bouwen muren daar ze met zichzelf in strijd zijn. Afgesloopte oogleden die dichtgleden. Gewikkeld en gesluierd in een druilerig verleden. Verdwaalde tranen monden altijd in gevonden harten uit. En vormen samen met mijn woorden innerlijke echtheid. Laat je me weten waar dat de gebroken zielen staan. Mijn ziel bestaat uit bloemen die onlangs zijn heen gegaan. Verbrande assen en opgeknapte krassen. Vermenging van twee rassen. Gaan we heen, gaan we slapen gaan. Dank je. Wel, bij deze wil ik jullie vragen om een hele kleine belofte te maken aan mij. En dat is misschien heel erg eng en jullie denken aan grote rampscenario's. Maar het enige wat ik aan jullie wil vragen is, beloof je dat je aan ons denkt? Want niet alle tranen drogen. We hebben tranen die dolen in het duister van onze riolerende ogen.
bedrogen door ons eigen bloed stromend in de aders van onze zonen. En deze wereld bestaat uit water, waar jullie toch dorstig in overkomen. Wij zijn verdwaalde godinnen en wij rijzen op wanneer onze druiven rozijnen worden. Wij likken het bloed van jullie lippen dat sijpelt uit onze verse ochtendwonden, koesteren angst voor ochtendstonden, want morgen is niet beloofd. Wij zijn moeder natuur die van al haar grondstoffen werd beloofd. Dus beloof je dat je aan ons denkt, want onze monden vertellen verhalen over geweld in alle talen tegen ideale vrouwen. Wij omarmen het zaad van elke creatie in het hoop te kunnen houden. Wij slikken elke instorting onder het mom van verbouwen. Wij zijn goede vrouwen, wij zijn gouden vrouwen. Dus beloof je dat je aan ons denkt. Deze vind ik gewoon altijd heel tof om te doen. Deze tekst heb ik geschreven eind 2017 voor het laatste woord. En daar werd gevraagd aan mij wat mijn laatste woorden zijn voor, voor 2017. En de bedoeling is dan normaal gezien dat ik dan stop met die tekst te brengen. Maar ik vind juist dat we die in 2018 terug moeten horen om te kijken of er al verandering in is gekomen. Ik ben de geniepige generatie van bloed aan de vingers met schone handen. Gezonde levensstijl, maar verlepte ingewanden. Naar mijn oordeel moet je horen, want het is zo helder en overtuigend. Heb een opinie over vrouwen, over zwarten, overtuigen. Ik ben niet eens een getuige. Ik ben een slapende atleet. En in mijn kussen plooien zich de slopende dagen. Knoop in de maag ontwaakt met een sluimerende vraag in. Geen drugs op de wereld maakt het leven zo vaag, hè? Ik ben de radicale, maar angstige rebel die schreeuwt voor een revolutie. Maar wacht, moet hem wel eens vastleggen in de hoogste resolutie. Want mijn gedreven hart klopt enkel voor de ogen die mij nu zien. Staatsgreep door de media, dit is hersencellenexecutie. En bekrompen korpsen slapen niet. Ze geloven in toververhalen, zoals een blanke man die door de schoorsteen opeens een zwarte kan bovenhalen. Goddeloze wandaden door goddeloze daders. Dit is het prototype van de gemiddelde ontkennende haatdrager. En toch blijft het zo moeilijk als het simpel is. Ik vraag mezelf continu om vergiffenis. Ik ben een vlieg zonder vleugels in de wildernis die valt door het leven alsof dat daar vergiffenis. En soms vraag ik mezelf of dat het me spijt. Herkoude woorden telkens tot ik op iets zinnigs bijt. En tegenzin betekent niet onbekwaamheid. Want ik ben onvolmaakt, net als de rest van de mensheid, wereldwijd. Oké, de volgende is over liefde. Jij bent de geboorte van mijn woorden. Het doopsel van mijn zinnen, het galmen van de klanken in mijn oren. Geloof me, beloof je, ik ben de tijd verloren. Ik lees het in de sterren, zij vertellen het gezegde, spreken woorden. Fluisteren in onze breinen donkerdiepe dromen en verbinden ze met fijne lijnen, net als astronomen. En mijn creativiteit wordt bedreigd als ik opstijg. Ik ruik de adem van het kwaad als ik uithijg. Serene muren spannen samen rond mijn kille lijf en bouwen ondergrondse tunnels telkens als ik onderduik. Dat voel ik in mijn onderbuik. En is het nu dan tijd voor de verbinding van de zielen waar ik over schrijf? Ik overschrijd bij eb en vloed de muren van de warme greep van mijn stotterende stuwdam. Dus duw dan, de golven in mij duw dan. Ik spuwde alle twijfels uit toen dat je in mijn leven kwam. Ik spuwde alle twijfels uit. En hier is mijn restant, want mijn eigen lijk was eigenlijk van binnen aangebrand, aangestrand, aan uw oever, aan uw kust vastgeklampt, waar mijn hart overwintert. En ik leg de woorden op mijn tong, want ik wil ze wegen. Wereldvreemd en in alle talen ooit verzwegen. Stille verhalen die ik in mijn jeugd heb meegekregen. Verbale waarden onverstaanbaar, maar niet te vergeten. Hoef niet te weten hoe dat elk ander schapen doet. Ik ben gewoon geschapen om te blaten in gedachtegoed. Hoef niet te weten hoe dat elk ander schapen doet. Ik ben gewoon geschapen om te blaten in jouw gedachtegoed. Deze gaat over karma. Ik zie karma als een vrouw, omdat ik zelf een vrouw ben. Ik beschouw dat niet als in
ik doe iets slechts en karma komt terug naar mij. Maar ik beschouw dat eigenlijk als een spirituele vrouw die rondom mij hangt en die kijkt naar alles wat ik eigenlijk doe in het leven, maar die onbewust ook wel een beetje mijn stappen, zeg maar, bepaalt. Dus ik denk dat ik dingen zelf kies en doe, maar eigenlijk begeleidt zij mij naar bepaalde plaatsen of naar bepaalde doeleinden. Dat is die karma. Bij deze mijn tekst. Het is alsof mijn hele leven geplet zit onder de nagels van haar vingers en mijn lijf leidt bij elke aanraking van haar vijl. Zij wijst mij de kern aan van al mijn pijnen. Zij begrenst mijn extases, deelt ze op in fases en beslist of ze er al dan niet het licht op wil schijnen. Zij tekent met haar tong op mijn levenskalender hoogtelijnen met lijnen die mij uit de hoogte doen lijken. Maar de winden duwen haar stabiele stappen enkel vooruit om de mijne op hakken soepel te ondermijnen. Het is alsof zij naar de wereld staart met mijn ogen en er bij elke traan een rivier wordt geboren. Onbewogen wateren als bedrogen harten, gebroken banden die verwateren, pijn die niet valt te verzachten. Zij heeft mij in haar macht en bestuurt mijn gedachten. Haar grip die is hard, haar begrip die is zachter. Ik inhaleer haar illusies en geloof dat ik mijn eigen weg leg. Maar bij elke adem die ik uitblaas, zorgt zij dat ik mij verlicht heb. Zij wurgt mij tot ik mezelf verkies, tot ik haar zijn boven mezelf verlies. Het is alsof zij mij de vrijheid schenkt om onder haar bewind, alsof ik haar kind ben te leven. Zij heeft haar lustige armen liefkozend in mijn losse haren geweven en trekt me steeds dichter naar de hemel, waardoor deze slierten zich kleurend tegen de zwaartekracht bleven. Dank je. Zoals ik al zei, straffe madame vanavond. En Yusra, wij zijn terug klaar voor u, voor uw straffe woorden. Ik ga je dezelfde gunst vragen en ik ga je alvast weten dat je dat eigenlijk de hele avond gaat doen. Dus moet uiteraard niet, maar zou wel fijn zijn. Als je dus de ogen kunt sluiten. There's any English-speaking audience in the room tonight? I would love it if you would close your eyes during my text. Sense 1. Sight. When I asked you the other day what you see in me, you said, I see a queen. And I smiled. But truly and fairly, I wished all the while you wouldn't put that light in front of me. Stage a scene and start projecting stuff on me. See, I'm not looking for an artist who sees me as their canvas and let their concepts run free. Instead, I wish you'd set me free from your needs. From your wishes, I'm not your nurse nor your muse, and I'd wish you'd take your wounded self, your artistic glance, your hands off of me. I can't breathe. And I wish you'd see I'm not a picture, not a background, not a backdrop or a piece to your masterwork. I'm wholesome and holy and fully and boldly a woman's worth. And I wish you wouldn't see what you yourself nor I have presented. That you break all the mirrors with a sledgehammer and forbid me from ever taking another peek. Instead, look for the me behind the scenes, a me that equals my dreams, that equals my fears, and I wish you'd see my rage and never say it's hysteric. You'd see my highs and my lows and never think it's neurotic, but just recognize them as the turbulent tides of my shores. Sense 2. Hearing. When I asked you the other day what you hear in me, you said, a song so sweet that it reminds me of ice cream on a blazing hot summer's day. If I may add, strawberry taste. And I smiled.
But truly and fairly, I wished all the while you would hear the hair-raising howls in me, the spine-chilling cries that rise from the depths in me, the cracking of the breaking ice inside of me. I wish you would notice the hums, the strums, the rustles, the drums of the horses that roam in the wide-open plains of my soul, the warrior song inside my chest, the raging fire beneath my breast, the crashing waves between my toes, the trembling song of the ocean, the siren calling me home. Sense 3. Touch. Bless you. When the other day I asked you what it feels like when you touch me, you said you feel softness. Like I'm your personal velvety blanket. Milk in a body, silk fabric embodied, and I smiled. But truly and fairly, I wished all the while you said that sometimes I feel rugged, I feel ragged, I am rough as much the belly of the whale I could be its long white tongue. That when you feel bumps or hairs or scars that run all the way from my heart to my legs, you're not scared. Because you've learned that the body, excuse me, John Mayer, is as much a wonderland as it is a battlefield. And therefore I could never be silk. Die instead of turning into butterflies, and don't you know that you can never really touch a butterfly? You can just allow it to rest on your hand for a while, a very short while, before it takes off forever to fly. Sense 4. Smell. When the other day I asked you what I smell like, you paused for a while and said I smelled like lilies of the valley, sometimes like fresh jasmine. And I smiled. But truly and fairly, I wished all the while you said I smelled like the dank, damp soil at dawn, when the fog still has to lift, like the ringing red earth from which those flowers grow, soaked, sodden, and soggy from the many storms and the haze that have passed through the years, and that only an eye and a hand that have gone through the same can take it and make it blossom, make it grow. I wish you'd said, I smelled like fresh fallen snow, like the sizzling sun, but inhale all the same the drizzling sweat, the dripping blood, and never downplay or downgrade it as the time of the month. Not be afraid to empty the bin, but instead say, hey, I think that's the color of the ink you used to write me with. Sense 5. The tongue. When the other day I asked you what I taste like, you said, like the apricot jam inside the crumbled cookies my mother used to bake, and I smiled. But truly and fairly, I wished all the while you had said I was also bitter, perhaps sour, salty or sweet, maybe bleak one day and stronger the next, someday simple, other simply way too overwhelming, but mostly a taste you can never really define. Not a quick snack, but only for those who know the art of slow and fine dining. Or I tasted like wine, or like water perhaps, strong enough to pass the rocks in my path and form them as well. Or I tasted like butter, like salted butter that melts on a toast just out of the oven and you never really know where it went. Or that I smell like the ash that lasts after a car crashed on the road, not sure if anyone could survive such a hit. I wish you'd said I tasted like sour milk that people put outside for the night cats to drink. Or bitter, like turmeric, like dandelion or dark chocolate, or better yet, like the open ending of a story. The ending of a story that tasted not per se pleasantly, but rather pungently, petrifying and terrifying, but truly was a worthwhile read. Thank you. Thank you for making me float in the air while you speak. So, de volgende madame zien wij op de Vloemse TV. Wij zien haar op Belgium's Got Talent. En ik heb haar al
een paar keer gehoord en ik zeg altijd, wow, ik ben altijd heel speechless, dus ik ben ook benieuwd voor vanavond. En 11 mei, een datum dat jullie allemaal moeten onthouden, gaat zij op tv zijn, op Belgium's Got Talent, de live show. 11 mei, iedereen moet dat onthouden, 11 mei. Dus hier is Lisette, ik ga er geen woorden aan toevoegen, ik hoop dat jullie ervan genieten. Love. Have you ever made love? Have you ever made love while falling in love? Have you ever made love without no lust? Have you ever made love out of love, love? Have you ever made trust? Have you ever made faith? Have you ever felt God? Have you ever felt loved? Have you ever been loved? Love. Sexual healing begins with analyzing, realizing, criticizing the body, the soul, the mind, the spirit, the deep field spirit, the mindset. Have you ever set your mind to think about yourself? Have you ever thought about nobody else, nobody else, no one's body else but yours, your body? Have you ever felt your own presence? Have you ever felt your own presence? Have you ever felt the room within your soul? Are you truly in tune with yourself? Have you ever healing begins with becoming one with your own soul, becoming whole. Love. Have you ever made love while falling in love? Have you ever made love without no lust? Have you ever made trust? Have you ever made faith? Have you ever felt God? Have you ever felt love? Have you ever felt loved? Ik ben dus Lisette en zoals May al zei, 11 mei. Ik spam iedereen echt ook op social media. Iedereen kent die datum, 11 mei, dan komt mijn volgende ronde op televisie. Maar ik zat eerst te twijfelen of ik mijn auditie act ook hier zou doen. Maar ik dacht, nee, misschien hebben mensen dat al gezien en dan wil ik nu andere dingen laten zien. En ik heb van een vriendin van mij geleerd dat als je jezelf voorstelt, dus ik ben Lisette Maneza, dat eigenlijk niet genoeg is. Dat is enkel mijn naam, maar dat bij jezelf voorstellen ook hoort wie je eigenlijk echt bent. En wie je ouders zijn, wie je voorouders zijn, waar je vandaan komt. En dat jouw geschiedenis ook is wie jij op de dag van vandaag bent. Dus alles wat achter jou staat, tot aan hier, dat ben jij eigenlijk. Dus ik wil mezelf heel graag introduceren. Voici l'histoire de la petite sœur qui avait de la douleur dans son cœur. Het kleine zusje dat haar mama troosten wou, maar niet wist dat ze Rwandese moeders niet troosten kon. Het begon tussen Congo, Burundi, Tanzania en Oeganda in. Mamma mia, we gaan Rwanda in. Het troosteloze, dakloze, 1000 doden weer, 1000 doden meer, dan 1000 doden Duits, Afrikaans, Oosten en ik ben de dochter van de vluchteling. Ik ben in Nederland geboren, toch in Afrika gemaakt, net te laat. Ik ben een Afro-Europeaan in België. Ben ik de Hollander? In Holland ben ik de Brabander. In Brabant ben ik de Afrikaan in Afrika, de Europeaan in België. Ben ik de Hollander in Holland, ben ik de Brabander in Brabant. Ben ik de Afrikaan in Afrika, de Europeaan in Brussel. Ben ik Lisette.
In Brussel voel ik me thuis. Kolonisatiewijs is dat juist. Mensen van mijn kleur, wij zijn gekooide vogels. Waarom maken wij geluid? Ik kruip in mama, haar mama's huid. En ze fluit zo luid. 1994. Hier is het. Wie de genocide niet kent, die leest erover. Die luistert naar de verhalen van wie grootouders Joden. Hier tellen we de doden van 1000 jaar geleden. Thuis is het. Wie de genocide kent, die spreekt er niet over. Wie deze niet kent, weet er niets over. Wie de Hitler is van mijn land, ik spreek er niet over, breek er niet over. Ik ben een leek, ik weet er niets over, weet er niet over. Mijn Tweede Wereldoorlog is nog jonger dan mijn zus en ze roept Ute. Papa, Ute. Maar in dit liedje vinden we hem wel terug. Nee, kijk. Een oorlog die je zelf niet hebt meegemaakt, is in het huis een kamer. Waarin je niet binnen geraakt. We zitten in de woonkamer. En mama huilt in het Afrikaans. Stil en bescheiden. En tussen haar tranen door laat ze getallen vallen. Rimwe. Kaviri, Katatou, mama. Mama, wat voel je, Moenambara? Mama, je bent de oorlog uitgekomen. Arikose, Inambara, Isaku, mama. Maar komt de oorlog ooit uit jou? Rimwe, Kaviri, Katatou, Makumia, Wiri, Ijana, Ijana. Ze heeft zoveel mensen verloren dat ze het niet wilt weten. Mais c'est l'histoire de la petite sœur qui avait de la douleur dans son cœur. Elle a pris sa peau, comme un gâteau. Aardappeltjes schillen, deed ik, op mijn huid plooien. Mama, kon mij niet ontplooien. Dit is het verhaal van de Rwandese moeder die haar dochter troosten wou, maar niet wist dat zwarte meisjes die wenen in witte talen niet te troosten zijn. Mijn oma was 15 en werd uitgehuwelijkd. Ik was 15 en ik werd depressief. Om niets. Ik had het leven waar zij voor hadden gestreden. Het leven waar zij voor hadden gebeden, het leven waar zij aan waren overleden, niet lief. Ik was de reden waarom zij waren gevlucht. En ik wilde terug. Dankjewel. Heb ik een heel ander gedichtje. I have a poem in English again. And it's about a guy I was in love with until he broke my heart. Now, woman to man. Dear black boy, I now remember how you had visited my room long before I got to know you. I now realize I found it hard to use words even before we spoke. I was already confused before you mixed up your signs, could see the good in your eyes, even if I was avoiding looking into them. Black boy, real man, if it's not your gentleness I feel you, it must be your strange. As a sensitive young black male, a brown-skinned man made out of nature, raised by a mother, colored like a forgotten continent, overworking like a slave. If it's not the way you look at me, it's the way you look at everything else. Nothing special about the way you touch me, but everything you touch loses its evil. Dear black man, I cannot express myself in your gender. I cannot compete with your hormones, for we all came out of a fertilized egg made out of strong females combined with their husbands, empowered by something much greater than them. This his calculation, creation, God's plan. Now, woman to man. Remember
Every time you intertwine, you get married. And every time she heals, you find peace. And every time she loses her value, you lose your value too. For every kid the colored woman carried has been your son. Dear child of God, I am scared of more scars. More words, more mental wounds, more sounds in my head telling me not to love myself. Dear black male, why did you become so strong, too strong to feel? Don't you always feel like you have divorced yourself, forced yourself, got lost in yourself? Do you love yourself, lose yourself, snap yourself, pinch yourself? You punish yourself, enslave yourself. Do you see yourself, know yourself, hear yourself, listen, heal yourself? Rewind. Now, woman to man. I now remember how you had visited my room long before I got to know you. I now realize I could not speak to you. You could not hear my voice, for I was not just impressed but intimidated. For people call me their role model, but I myself never had an example. For example, a man to spend the night with me without me getting terrified. To share my mother's covers without me getting wounded. Now I know I was not just made to become a gift to a man his lust. I will remember the melanin on your skin that did not need no touch. And on my mother's covers we lay, while the melanin on your soul becomes a gift to a woman's heart. Thank you. Dit gaat eigenlijk ook. Dus deze week ben ik dus bezig met de Belgium's Got Talent repetities. En zaterdag wordt het opgenomen. En dit is wat ik zaterdag ga doen en 11 mei op tv komt. Dus eigenlijk hebben jullie het allemaal gezien. Maar jullie moeten er alsnog kijken. Oké. Zo onzeker geworden dat ik aan alles zit en alles zit te twijfelen. God, waarom worden kleine meisjes verkracht en wordt hun onschuld verdacht en wordt hun pijn verzacht met leugens? En speelt het nieuws met onze geheugens? God, waarom is Europa bang voor terreuraanslagen en wil ze de islam verjagen? Waarom maken grote mensen altijd ruzies en voeren ze discussies over religies? God, waarom worden moeders ziek? En waarom maakt u haar niet beter? Waarom ben ik niet ziek in haar plaats? Waarom maak ik de oorlog niet mee? God, waarom ben ik hier op aarde? Wat is de waarde van het samen zijn als we niet eens samen zijn? Kinderen die achterbleven. Mensen die abortus plegen. Baby's die dood bleven. Vluchtelingen aangedreven. Stervelingen overleden. Mensen die mensenharten ontleden. Slachtoffers binnendringen. Indringen, verkrachtingen, onverlaten. Hoerenstraten, dictaten, privileges, private, verslaafde. Bazen van seksslaven. Aziatische slaven. Door politie niet vrijgelaten, door justitie niet vrijgesproken. Zoveel doden en dodenden. Zoveel gebroken en smokkelaars, zoveel ontstoken, doorstoken, verbrokkelaars, ondergedoken en mensen, handelaars en kidnappers en kinderlokkers en de dierenfokkers. God, waarom zijn er mensen die praten, maar niets weten? En mensen die alles zien, maar niets zeggen. 2000 is een epidemie aan egoïsme en jaloezie en egoïsme en jaloezie. En God, ik zie wat u ook ziet, maar ik snap het niet. Ik snap het niet. Mananukari.
Wow, wat ik wel heb geleerd is dat ik mezelf waarschijnlijk goed heb voorgesteld. Maar daar ga ik nu niet aan beginnen. Dank je, Lisette. Het was echt heel prachtig. Zoals ik al zei, straffe madame. En onze straffe madame komt vandaag weer al optreden. Anyways, Yusra, ze heeft al gezegd, ogen toe. Dus jullie weten wat te doen. The reason why I suggested the closing of the eyes was because I was in my yoga class yesterday. And I have this amazing, beautiful Lebanese Muslim woman teacher, and she's always reminding us in Kundalini yoga at least that apparently when you open your eyes you lose 80% of your energy, at least in yoga, so we can see this as a yoga class a little bit. So don't feel obliged, but do whatever you feel like doing. Wash your hands, will you? Wash your mouth. Watch your mouth. This body is a temple. You're entering sacred ground. And there's some ground rules here. Don't come at me hungry. Don't come at me in thirst. Don't come at me begging, shattered, or hurt. Don't come at me craving, because cold, hotter on a hot day is not good for your bones. Don't come at me broken. My love is not there for your healing, baby, your love is. And then there is this. Boy, if you've lost a mother, then grieve her. If your father left, then maybe it's about time you leave him. And if your heart has gone to pieces for any other reason, then go on, love, go on and retrieve it. Because let me tell you, sister, a broken man is as bad as a brutal man. And honey, you're not there for their saving. Our love is not there for their caring. And saying that caring comes to us naturally is just another way for the patriarchy to keep us in check. And I've checked to make sure, to ensure that they're gravely mistaken. Our love was never there for the taking. My sheets not there was your token. And our love sure has its limits. It has its cutoff and its breaking point. Even our most ancient mother of all, Mother Earth, look how we've hurt her. Hurt and exploit her to the point of no return. Look at your hands, they're dirty. So wash your hands, will you? Wash your mouth. Watch your mouth. This body is a temple. You're entering sacred ground. Oh, and honey, if you're in it to please him, I hope the pleasure is not only his, because there's 237 reasons for sex, and most of them are light years away from being sexually free. You see, the patriarchy has even found its ways to sneak its way beneath your sheets and between your ears. And honey, you should really stop faking that the deed is a way to seal the deal or consolidate me, because boy, I'm not a territory, I am fluid. I am ever mine, never thine, and if I give you my body for the night, my soul still floats far, still soars high above any language of owning. My body is not your house, not your beginning, it is mine. I am not mother, not mistress, nor concubine. I might, and sometimes I must remind you of Palestine, not here for you to occupy. I'll remind you of its capital, and I will tell you when I will tell you to wash your hands, will you? Wash your mouth. Watch your mouth. This body is a temple. You're entering sacred ground. Thank you. Thank you.
Ja, dus ik ben Josie. Sorry van mijn foutje van de juist. Ja, normaal gezien, zoals er al werd gezegd, zing ik echt zo soul music. En vandaag ga ik een beetje proberen om gewoon random dingen door elkaar te doen. Ik ga nu Cry Me River van Arthur Hamilton, maar de vrouwelijke versie. So, hope you enjoy it. You cry the whole night.
een liedje proberen te zingen, toch? Van Aretha Franklin. You make me feel like a natural woman. Super moeilijk. Ik ga luisteren naar dat. I'm just trying my best. Van een artiest en nog niet super bekend is, Orion's Belt van Sabrina Claudio. Zeker wel iemand om te luisteren. Attentive with authentic kisses, filled with
asking for my love and you just need to hear it. Try not to wander off too much, don't let your fears control you. Keep you attentive with authentic kisses filled with the Hopper, de schilder, en zijn muze, namelijk zijn vrouw, Jo Hopper. En dat heeft mij heel hard aan het denken gezet, want we waren gedichten aan het lezen van Bernarde Wulf over die relatie tussen Edward en zijn vrouw. En dat die vrouw zich soms wel verstikt durfde voelen of zo, in alsmaar die muze te moeten zijn. Dus dat heeft mij aan het denken gezet over de muze en dat we nooit eens nadenken over hoe de muze zich voelt bij al dat muze zijn. Vandaar. Ogen, zoals gezegd, kies maar wat je ermee doet. Tragiek van een muze. Ze verroert geen vin. En kan straks alles worden. Al hangt dat van het licht af, hoe het valt die middag en hoe dan ook van zijn fantasie. Zij heeft daar hoegenaamd geen inspraak in. Hij knijpt de ogen half dicht. Wordt zij straks nimf of zeemeermin, Willopse vrouw van lichte zeden, blijft ze naakt. Zal hij haar tepels zien? Wordt ze gehuld in lichtgele jurk of omzwachteld in fluwelen kamerjas? Met oosterse motieven en bijhorende kwastjes. Laat je linkerhand op je dij rusten. Nee, zo nog meer opzij, ruik aan de zonnebloem, buig je knie, lichtjes en draai hem naar buiten. Dat doet ze. En voelt zich daarbij, ondanks de pijn, belangrijk. Wanneer hij haar zo bestudeert en dirigeert, voelt zich bemind. Als zij zich dwingt en wringt in de hoeken die hij opdraagt. Vaak vloekend weliswaar, maar het is een hele eer, nietwaar? Wat heb je vandaag? Sta daar nu eens niet zo onderuit gezakt. Sorry, zegt ze en richt haar rug en pokerface wanneer hij zijn penselen breekt haar met nodig handgemeen door elkaar schudt, terwijl hij zo recht nu ook weer niet brult. Maar vergeeft hem. Als hij daarop volgend om genade smeekt en haar ontblote schouders kust, beloof me liever, beloof me dat je me nooit zal verlaten, ook morgen opkomt dagen. Het is ochtend. En zij rent alvast het veld in dat hij gisteren voor haar baarde. Ze zwiert onder de zon, tussen de zonnebloemen, is hem zo ontzettend dankbaar voor dit kader. De vele idyllische plaatsen waarna hij haar reeds verplaatste. Maar langzaam begint het haar te dagen dat de bloemen rond haar verwelken. Verleppen
verflensen. Het veld in allerijl verkleint, het kobaltblauwe hemelgewelf zich fronst en verzakt en overal deuken en kreuken begint te vertonen, tot het landschap zich verfrommelt tot iets dat slechts een vuist groot is. Plots is daar de kamer weer, waar het, behalve hem op de kruk en haar achter het licht, leeg is, donker en alles van tevoren begint. Zij schikt zich. Naakt en hoewel ze het koud heeft in de plooien en de plaatsen die hij die dag precies voor ogen had. En vraagt zich intussen af wat dan deze aftandse schuur zo groot ziet staan. Stoort zich aan de hooi waarop ze moet liggen en die zo prikt, maar ze verbijt zich en dat ontglipt hem niet. Ga straks maar vroeg slapen, schat. Als je moe bent, kan ik met jou, dat weet je, nu eenmaal weinig doen. Met de dag wordt het vermoeiender. Hij grimmiger, zijn tantrums onvoorspelbaarder. Zij ziet de scènes van de dagen niet als mooie reizen meer. Wil niet meer zwemmen in de zeeën die hij voor haar of door haar verbeeldt. Niet urenlang stikken in jurken en hurken in hoeken van klemmen vertrekken. Niet in korsetten, niet opstaan op commando, niet dansen op bevelen. Zich niet vervelen als hij vastzit. Niet vastzitten als hij het wel ziet. De adem niet inhouden zodat haar borstkers niet op en neer gaat en hem zo uit zijn concentratie haalt. Niet spreken als voor hem te stil is. Niet zwijgen als niet stil genoeg is. Wil steeds meer weten wie zij echt is. Wie zij is zonder zijn licht. Als ze niet nimf of zeemermin is, niet vrouw van lichte zeden, zelf kiezen wat ze aantrekt, welke jurkje, zelf zien hoe haar borsten eruit zien als niet hij maar zij zichzelf uitkleedt. En ze wikkelt zich. Ze wikkelt zich in het holst van een nacht uit haar kamerjas. Er heeft nog een laatste blik op zijn aangezicht en weet niet of ze walging voelt of liefde of beide. Maar weet, als ik blijf, zal ik stikken. Ik vertik het, vertrek tot het tippen van haar tenen. Sluit de deur achter zich zachtjes en zet het op een rennen. Door de straten, door de stegen, klanten schimmen op haar weg in het wilde weg aan. Vraagt hen verwilderd in welke richting ze nu verder moet gaan. Waar is die wijde wereld aan? Waar zijn de velden? Waar zijn de vijvers? Maar zij reageren niet. Het is alsof ze haar niet zien, alsof zij haast onzichtbaar is. De avond valt en zij slaat haar armen snikkend om haar knieën. Schrikt als een hand op haar schouder voelt, het is een huid die ze kent. Kom schoonheid, ik ben niets zonder jou. Laten we alsjeblieft teruggaan. En zij staart naar zijn uitgestrekte hand en dat doet ze een tijdje. Ze aarzelt, ze twijfelt, maar legt uiteindelijk haar hand in de zijne. Dank u wel. Dank u wel, Yusra. Ik vind dat je een heel mooie stemtimbre hebt. Ik kan dat gewoon eens zeggen. Oké, onze volgende is Sukina Pilgrim. Zij is uit de UK gekomen vandaag en zij geeft dus workshops en zij heeft eigenlijk een soort van combinatie van spoken word en hip-hop tegelijkertijd, wat ik heel interessant vind, want ik ben echt een diehard hip-hop fan en ik ben ook heel benieuwd naar haar werk. Momenteel is ze zelfs een toneelstuk aan het maken en het is een spoken word toneelstuk, so I'm actually excited because I've never seen that before. Ik switch ineens naar het Engels, sorry. En Sukina, I'm so excited. I'm looking forward to what you're bringing for us tonight. Thank you. How are you doing? Good. All right. So obviously my name is Sukina. I come from London. So look, I've got these new glasses. I went to the opticians for eye tests and I left with these glasses. It's the first time I'm performing with them. So what do you think? Should I wear them or? I don't really need to wear them, to be honest. It's like half need and half style. So I'm just gonna move this out of the way. Okay, so first of all, I just want to say like big respect and love to all the artists that have stood on this stage so far. It's been amazing. Even the ones that I didn't understand, I could feel. So please give a round of applause to everyone. So
much love to the organizers and this whole festival that's been happening. I think it's so important, so I'm really honored, really happy to be here. I'm going to do a few poems. I hope you like them. The first one is called I Carry, and it's kind of self-explanatory, so I hope you like it. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I carry the legacy of those casualties who've lost the faculty to fathom what it means to be free. I carry the weight, like mothers dashing desperately across borders, becoming refugees with their blessed seed tied to their backs, under attack, from bombs dropped, limbs hacked, or devils on horseback. I inhale the scent of mutilated corpses tossed in a mass grave. I am a slave awaiting Emancipation Day. I'm a believer preparing my soul for Judgment Day. I am a wife of a prisoner in Guantanamo Bay, fighting for his freedom till my dying day. You see, he's innocent, irregardless of what they try and say. I'm Betty Shabazz with Malcolm X dying on my knees, watching his life force slowly deplete, knowing soon I'll be left alone to raise my seed. Their father martyred for the cause just so we could be free. Their father martyred for the cause just so I could be free. The tears of war widows roll down my cheek, and when another bomb drops, that could be me wrapped in a white sheet. I'm an Iranian woman marching for equality. I'd rather die standing up than live on my knees. And it seems they didn't get the memo that my soul was born free. And it seems they did not get the memo that my soul was born free. These whispers drift so melancholy and keep me from sleeping. Innocent bloodshed, keep these tears streaming. My heart is still bleeding. My art is still seeking a reason for being. The drums are still beating. And rape is still being used as a weapon of war, invading what's pure, those parading in Darfur. And in Iraq, we still don't know what they're actually fighting for. And in Afghanistan, we still don't know what they're actually fighting for. And in Syria, we still don't know what they're actually fighting for. For sure. We need a new beginning, because poor Palestinian women are harassed at checkpoints, watching soldiers pop holes in their husbands' pressure points, castrating our men beyond their loins. Others lose their joints. Some mothers are held at gunpoint by sons turned rebel soldiers high off a crack joint. It's like we're losing the plot and missing the point. Lyricist slash activist is my vision and viewpoint. The ink in my ballpoint turns from blue to red. I write with the blood of the shuhada so they can use my breath to sing freedom lullabies to those who sleep in warm beds, and their pleas can be heard through me beyond death. The sun sets, smoke and mist drift over the Sea of Galilee. Gaza is burning. Yeah, the whole world is burning, but we suffer the tragedy of apathy. No time even for sympathy. We flip news channels so casually because we don't have the faculty for give a damn mentality. We prefer the fallacy of fantasy to the morning light we call reality. But you'll see me, hijab tied tight, black glove, fist raised high, chanting the war cry. No justice, no peace. We say no justice, no peace until the day I lose life. Evident in the words I recite and the fire in my eyes, and on the day we all rise, I pray those treated like parasites will be raised in garments of pure light, inshallah. Those innocent victims of war in Iraq, Afghanistan, Sierra Leone, Palestine, Congo, London, Sudan will be raised in gardens wearing garments of pure light. Ameen. Thank you. So this next poem I'm going to do is actually the first time I'm reading it. And it was written after I was watching a video of some of my friends who had come back from Gore Island. Does anyone know where Gore Island is or what it is? Senegal, exactly. And it's, I guess it's an island where they housed slaves before they were, I'm not going to say slaves, it was an island where they housed stolen and kidnapped Africans before they were sent to America to be slaves, basically. Because it's really important that we reframe the words that we use. You know, like they're not slaves inherently, they were stolen and forced into slavery.
So anyway, I've lived in Senegal. I spend a lot of time there, but I've never been to this island. I think I'm not ready yet to go. But some of my friends went there and they posted a video of them returning from this island, and they were all heavily touched. And so they started to just sing, like just words initially, and then it kind of became a song. And it really inspired me. So I wrote this poem. It's called Oceans and Ancestors. Bismillah. My ancestors lie in graves made of water. My ancestors lie in graves made of water. My ancestors lie in graves made of water. No funeral prayers were said. No holy man prayed for the dead. No flowers were cast upon coffins. No family mourned at the graveside, holding each other tight. No condolences, no words, just water. My ancestors lie in graves made of water. Has anyone said a prayer for the unnamed yet? Prayed over their mass grave yet? Released their spirits from the ocean bed so they can fly toward the stars instead of witnessing the heavenly glow from beneath the water? The galaxies seem to dance mockingly to those locked to the bottom of the sea spiritually. Or maybe they are at home there. After centuries of existing in liquid, their flesh living forever on the seafloor, their breath in the crashing waves that rush upon the seashore so urgently, like messengers from beyond the grave with a secret to share with the living. Ancestors of mine, what would you like to say? Because I am listening with my everything. I wonder how it feels to die that way. No ashes to ashes, no dust to dust. Imagine the Atlantic is a cemetery for ancient African blood that seeped into the sea, dancing elegantly as it left the bodies of warriors who refused to be slaves and surrendered to those with the devil in their eyes, wielding whips that lashed their black gold skin, punished for no actual sin. Imagine my ancestors lie in graves made of water. I wonder if they tried to swim when their bodies cracked against the ocean's limbs, or if they surrendered to the majesty of the water. Maybe they saw home in the distance, their village, their tribe, their mother's lagoon-like eyes, silently saying, "Fear not, my child." Maybe they reached out their hands to touch all of the above, the type of mirages that appear when you are drowning. Maybe they saw their ancestors walking on water, with outstretched arms here to take them home to an Africa in the spirit realm, with drums that play themselves. The sky is always orange there, and children dance, but their feet don't touch the ground under a baobab tree that glistens with light from heaven. I wonder if they knew they would die when they jumped overboard, or if they thought the sea was a portal to the sky. Maybe they saw something our eyes couldn't. Maybe they heard a melody the other wounded comrades didn't. Maybe they were not jumping. Maybe they were flying toward heaven because they saw the face of God in the water. Thank you. Okay. So next one I'm going to do. Woo! If I can, I don't like to mess with these things because I do stuff and then it just starts going crazy. Okay, behave. Okay, so I'm gonna do a poem. So, like, with the theme of womanism, or woman, is it called womanism or womanist today? Womanist. I think about, it's interesting that term actually, because my best friend is studying women's studies, and we talk a lot about feminism and what does it mean, and are we represented as black women, as black Muslim women, like where do we fit in? And we're always like, man, we don't really like that word feminist, but we're like, if we could choose a word, we'd use the word womanist. So when I saw this, I was like, all right. And I mean, I don't know what it means to you, or I don't know what it means as in a kind of concept of theory, but I think to me it represents the wholeness of what it means to be a woman. And without theory, without jargon, without anyone's conditions on what it means, I think I find it to be a very personal term. And one of the things I think, when I think about what it means to be a woman, is spirituality and faith. And so this poem is really about my relationship to my faith tradition and what it means to be a woman of faith living in a city, living in concrete, basically. My family come from Jamaica originally, so when you come from the islands, it's like,
It's just so beautiful. It's easy to be spiritual when the sun is always on your face, but when you live in a concrete jungle, it can be difficult. So this poem is really about that pursuit of faith as a woman of God living in a city. So hope you like it. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is not a poem, more of a dedication to the patient, ones who seek God's face in the city. Those who wait to catch the sunrise, even if only into grey skies, because it reminds them of the majesty of their Lord. Those who seek the sun's decline behind graffiti patterned railway lines, praying for orange and red light to paint blast the sky, because they realize if you look close enough, God always sends us signs. Even when street lamps dull the stars in the sky, they try. Even though high-rise buildings barricade the skyline, they try. See, we are not the ones with desert nights, where the full moon gives enough light to read scriptures by bedsides. We are the ones who can't make it out to Mauritania or Yemen to sit at the feet of the enlightened, who teach the mysteries of Allah with the subtleties of silence, whose very fragrance is guidance for the now guided seeker who now sleeps in sacred villages where London becomes a dirty nightmare he'd rather forget. No street fights, no police sirens, no false right children, no people trying to earn a living on broken pavements to pay rent. This is for those who seek Mustafa, the chosen one, in the land of the frozen sun, where we need machines that blow heat to help us sleep. But each night here, there are those who dream of the unseen and catch a gleam of his reality, waking up in tower blocks with the unwavering conviction that there is a God. This is for those who seek Allah in the city, looking for light in a land of dark days and dark nights, tense hearts and bitter minds, to those who still seek the light in people's eyes, because they know we are all a manifestation of God's signs and everyone is reaching for him even if they don't realize. This is for those who seek Allah in the city. Thank you. Dry, oh my God. I've just come back from Istanbul and I was drinking like liters and liters of water every day, and it's really tricky in a country like Turkey because sometimes they have like normal toilets and sometimes they have holes in the floor. And, like, the first time I've ever tried that, it was very interesting experience. It was very difficult. But it's good, you learn something new every day. Okay, so my last poem is a poem called Black Girl Twirl. And it's a poem that I wrote for a play that I'm part of called Malcolm X, that was produced by the Caviar Theatre. Has anyone here seen Malcolm X? Yeah. One person. So if you do get a chance to watch it, it's actually an incredible play. It's actually been touring since 2016 and we start again in October, so if you're able to see it, it's just a remarkable piece of revolutionary theatre. And so this is my poem from the play. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The most dangerous words to have ever been uttered to women who grace the face of this earth is that your existence is a curse. Your presence drenched with the stench of insignificance, such fatal words. It's even worse if the sun has a thing for the skin that you're in. Black, brown, gold and glistening becomes a prison you are living in. Your worth lessens as you increase in melanin. Exoticized and denigrated, characteristics exaggerated, culture appropriated, you are paraded like a savage. Until your blackness becomes high fashion, Vogue magazine, Kim Kardashian, next season exploitation of Africans on the runway until they find another culture to play with. My culture ain't nothing to play with. It's even worse if you're a woman who frequents the mosque or church, synagogue or nature reserve in search of God, in search of the sacred. Backwards and unintelligent is a brush you are painted with, in contrast to the construct of white male atheist, a black female who has tasted the greatness of God, is seen as the bottom tip of an inverted pyramid, one step lower and she ceases to exist. But we resist. We resist. You thought you pushed us down. We planted our seeds in the ground and flipped it. Came back with black girl magic, black orchids, black roses, black tulips, black daisies. I raised me from the pits of your dark dream where you enslaved me.
Memories from ancient mothers and melodies from the unseen came to remind me not just to seek divinity, but be divinity. Wear the galaxy like a gown to guard your modesty and dance like the universe in ecstasy and twirl. Twirl for the black girls taught to hate their kinky curls. Twirl for the indigenous women ripped from the earth, we twirl. For those who stand on street corners to survive, we twirl. For those who sacrifice their own to bring forth new life, we are the black of the universe before the creation of light. We are black like the kiswa that covers the Kaaba. Stitched with scriptures in gold like the calligraphy etched on my soul, our souls are more elegant than 1,000 butterflies in flight. Newly emerged from the blacks of their cocoons, we are women in tune with the new moon, full moon, orange moon, blood moon. Our time will come soon. You just have to remember your tune. You just have to remember you. There is no life here without you. No one enters this earthly realm without living in a lagoon in your womb. This womb, round like the sun at high noon. The angels blew, my Lord knew. The best place to house a new soul was inside of you. Prophets and paupers, baptized in these sacred waters. Between heaven and earth, you are a portal. Eternity, embedded in a mortal. We are beautiful and awful. Extraordinary, cloaked in normal. The revolution will start when we activate the heart. We are Rosa Parks and Joan of Arc. We are Empress Menin and Tawakkal Carmen of Yemen. We are Rabia al-Adawiyah, Queen Nzingi, Winnie Mandela, and Saint Teresa of Avila. We are Ba'i Shabazz, wife of X. We are Amina, Muhammad. We are Khadija, Zawjatun Muhammad. We are Fatima binti Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Feminine face of her father. We are the women Sahaba, women of the Sahara and of the Savannah, women of the townships and of the seas, women of the islands and of the cities. We are women in charge of our own destinies. The ropes around our tongues will only become undone when we cut them. Then we will twirl. Twirl through the battle scars, labor pain, and broken hearts. Twirl to give birth to a new earth before we are devoured. Twirl until the final hour. Twirl like the moon cycles. Twirl because we are our last chance for survival. My sisters, we must twirl. We must twirl. We must twirl. Thank you. My whole mood during your last poem was like, preach, girl, preach. Exactly. Man, I'm proud to be a woman and black. So, we zijn wel aan het einde komen, maar toch nog niet. We hebben nog de strafste madame, maar ze zijn allemaal straffe madame. No shade. Dus Yusra, gelief onze ogen toch wel toe te doen. Zeker voor de laatste keer. Dat is gezellig. Yes, Kina, I enjoyed every word of all the other fellow poets as well, actually. But it's funny because there's something you mentioned that come back in the last poem that I'm going to bring, which is in Dutch. I'm sorry. And it's about a date, so I'm even more sorry because you could have heard how a date went completely wrong. But next time. En er zijn hier twee meisjes in de zaal trouwens die dit gedicht al eens hebben gehoord. Celeste en de vriendin van Celeste, maar ik ben haar naam vergeten. Zijn die hier nog? Ah, Alice. Ja, toch? Ja, dus voilà. Goed. Nuchter op speed date. We zitten aan tafel met munt, groenblad en God. Ik wil zo graag gewoon over het weer praten. Over trein- en tramvertragingen. Over ringland, bikramyoga, urban farming of klimaatopwarming. Over dat ik me soms schuldig voel dat ik quinoa lust omdat het de Andes en lokale markt uitput. Over samenhuizen, samenreizen, stijgende prijzen, armoedecijfers, over onze twijfels. Over vastgeroeste loopbanen en over onze plannen. Om die te onderbreken, meer in het hier en nu te leven, meer te bewegen, gezonder te eten, eindelijk al die boeken te lezen. Maar in geen tijd spelen we vraag en antwoord.
En waarom ik geen rode, dank u, en ook geen witte wijn wil. Vanwege de gezondheid en blond niet gelijk aan wild mag zijn. En sterker nog, mijn krullen niet braaf en jouw baard niet verschrikkelijk. Verschrikkelijk verdacht van jou hooguit een hipster maakt, terwijl ik mij in crop tops, chokers en ripped jeans rijg en dan nog alleen een mipster blijf. Jij en ik zelfs in de Vogue niet zouden label krijgen. Sorry, ik liet me even gaan. Het zal mijn temperament wel zijn, wat zei je? Ja, ja, ik heb maar één zus en maar één broer. Nee, hij is niet in de buurt, hoe bedoel je? En ja, ik ben de middelste. Maar het is niet daarom dat ik geen kuren heb, maar omdat vaste passé is en detoxen een trend. Maar wat als ik eens alles was? Doe je ogen trouwens maar open, want het past bij het moment. Maar wat als ik eens alles was? Alles behalve warm en stiekem ijskoud bloed en wel van tagine hou, maar beslis niet van couscous. Mijn wimpers gewoon wat mascara met je doet. En ik hoegenaamd niet dansen kan. Mijn heupen net zo vastzitten als, ik zeg maar wat, een minaret aan een moskee? Als de lijn aan de verwachting. Of als zuurstof in een vooroordeel. Nu ik erbij stilsta, metaforen en clichés hebben verdraaid veel gemeen. En ook omgekeerd hebben ze gemeen veel verdraaid. De ene uit literaire stimulans, de andere uit angst. Waardoor de ene verrijkt en de andere verarmt. Verarmd met een T uiteraard. Straks denk je nog, die heeft een taalachterstand. Oei, onze tijd is bijna onzeker. Wat wilde je nog weten? Ja, ik bid, maar doe ook aan mediteren. Ik weet niet of ik daarom gematigd moet heten. Gematigd, dat is smakeloos eten. Dat zijn flauwe optredens of monotone dates. En nee, nee, ik ga helemaal niet af en toe terug. En als ik dat al deed, dan was het ver, heel ver van terug geweest. By the way, was ik niet al die tijd hier? Netjes blijven zitten dan? En ja, ik ben opgestaan eventjes, maar omdat ik dringend moest, zie je ik. Heb een overactieve blaas en ook, opgelet, nu ga je pas echt schrikken, een zonneallergie. En als ik al kan dansen, want ja, dat kan ik, dan liefst rond en rond en rond en ronduit, omdat ik het zomaar kan en nee, verdomme, nee. Het is geen compliment wanneer jij zegt... Amai, jij spreekt gewoon Nederlands. Dank je wel.